Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. No hoor not lo, tambri pinu srefi, una de westra na man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet jullie van harte welkom. Zoals het nu vaker voorkomt, weer een aanrijding te Oost-West verbinding, Resort Tamansari. We hebben vernomen dat er slachtoffers zijn, kijkers, maar ik ga toch voor de zekerheid dan weer informeren en ook u te weten stellen wat er gebeurd is. Maar wel kunt u zien dat de aanrijding best wel zwaar lijkt te zijn en ook is. Kijkers, ik heb vernomen van de agenten dat er auto kwam van Bruno, die een andere auto die geparkeerd stond frontaal in de straat. Wat wij ook hebben vernomen is nog wat. Ik heb vernomen is dat er 7 mensen verongelukt zijn. Ja, 7 mensen hebben een ongeluk gehad, waaronder 3 kinderen en 4 volwassenen. Er zijn inmiddels 3 ambulances al voorbij gegaan. En de kinderen zijn wel eerst vervoerd door de ambulance. En de 4 volwassenen zijn daar ondertussen ook vervoerd. Kijk, zoals je ziet, deze pick-up is heel erg beschadigd. De andere auto die ook beschadigd is, hebben ze ook intussen al weggehaald, ook weggesleept. Maar kijk, je kunt dan wel zien dat deze auto heel veel is beschadigd. Zoals je ziet zijn de agenten nog bezig en ook de sleepwagensdienst is bezig de auto's te verwijderen. Kijkers, het is best wel een zware aanrijding geweest, aan de hand van wat ik heb vernomen van de agenten. En bij deze wil ik ook jullie kijkers attenderen dat jullie heel voorzichtig rijden, niet met een hoge snelheid, want zoals u ziet kunnen er deze gevallen met zich meebrengen.
Ook de agenten zijn momenteel bezig onderzoek te plegen hoe eigenlijk de aanrijding is gebeurd. Ze hebben wij wel een ruwe schets gegeven over hoe het is gebeurd. Een verzoek naar alle Surinamers nogmaals, de mensen die ook via of vanuit Albina en of Mungo komen, graag heel rustig aan te pakken. Want zoals je ziet, dit soort gevallen zijn helemaal niet mooi om te bezitten. Kijk, dus hier heb ik ook weer nog een nieuw update. En dat is dat de pickupbestuurder aan het keren was op deze drukke weg. Waardoor hij geen voorrang heeft verleend, wat leidde tot een grote aanrijding met nogmaals 7 slachtoffers, waaronder 3 kinderen en 4 volwassenen. Kijk, eens een verzoek naar alle Surinamers is dat jullie het heel rustig aanpakken. Het is ook niet weekend. Liever niet drinken en rijden, want het kan ook leiden voor een heel groot probleem.